is het in een romte? Wat ik altijd al weten wil. Het is grut en leeg. Prachtig en eenzaam. Heel koud en heel rustig. Wat kist het zien? Een oer. Sterren en planeten. Een proteststern en ek oordingen. Man, planeten, sterren. Wat kist jere? Nee, het loeren kennen net door de rond te reizigen. Je hast een radio nodig om te jeren. Wat binnen sterren? Grutte baan, de ballen van gas. De zinne is als ster het dichtste. Wie? Ja. Sterren lijk je puntig omdat ze 's nachts twinkelen onder de hemel. Binnen er gewoon in de rondte? Ja. Ja, meestal binnen de 3 man in de rondte. Soms meer. Hoe ver is de rondte? Zo'n 100 kilometer. Heger als vleien tegen vleien. Volle heger als de wolken. Hoe grut is de maan? Volle lietser als de ierde. Maan, ierde. De ierde is 4 keer zo grut. En de zinne is meer dan 100 keer zo grut als de ierde. Wat kist er eten? Niks. Alleen eten, dat is mijn nimst. Dat is droeg eten dat in luchtdichte poetsjes zit, zodat het het lang bewaarlijk is. Wat staat hier? Ijs, spinazie, snoepjes, tortillas, koekjes, chocoladepasta en cheesecrackers. Dat is wel handig als dat mij neemt. Ja, als niks mijn is, kan ik net eten dus in de ruimte. Nee. Hoe komt het in de ruimte? In een ruimteskip, ontreun, terug raketten. Meesten die naar de ruimte gaan, heten astronauten. Ja, dat wist ik. Waar starten de raketten? Van grote vlakke iepenplakken. Een raketlanceerplak. Hoe werk je raketzaken? Computer. Brandstof baant in de raket en daardoor zit het ruimteskip omheen. De raketten vallen eraf en het ruimteskip gaat verder. Waar had er in de ruimte west? Meer dan 400 mensen. Een soort insecten, kikkers, apen, moezen, hoenen en ik hoor beesten. Ik een aapje, is dat? Een hondje. Maar apen kennen voor mij. Ja. Ja. De huisdieren die hartstikke voor mij. Die kent wel mij, ja. Hij wil je een helmkop, is dat wel? Ja. Ja. Hoe is het in een ruimteskip? Net zo noffelijk. Maar het oeren op regel is in een krappe ruimte. Dat lijkt net zo lekker, hè? Nee. Nee. Waar is deze klok voor? Voor het aantellen als de raket aanzet. Woesh. Dan tellen ze van 10, 9, 8, zo'n. 6, 5, 4, 3, 2, 1. En dan gaat hij de lucht in. Hoe lang wordt deze? Hier staat 12 uren, Ja? 6 minuten Ja? en 1 seconde. Oh, dat is net vol. Nou, 12 uren vind ik wel prettig. Ja, alleen Een hele dag. 1 seconde is net vol. Nee, 1 seconde is 1. En dan 1, 1. Kan ik astronaut worden? Best fit? Kist goed rekenen? Best geduldig? En haast van avontuur? Ja, dan. En als het hard werkt, dan kan het misschien. Net iedereen kan astronaut worden, hè? Nee. Wat gebeurt hier zaken? Daar is je wat ze heen gaan en zo. Meesten plannen en besjoggen heel precies de raketlancering. Ze zitten in een ruimtemissie-controlekamer op Ierde. Zie, die houden alles in de gaten wat er wat. Ja. Werk is het hinnen in de ruimte. Het vierste plak dat het de meeste west had is de maan. Ooit gaan we misschien naar de planeet Mars. Waar gaat dit ruimteskip hinnen? Mars. Naar een groot ruimtecentrum. Ik wil het internationale ruimtestation in. Als je, het is een station. Oh. En waar is dit? Wat is dit? Het wetenschapslab en werkplak voor de astronauten. Daar werk je ze. Ja. Dus dat is hun? Ze werken in een schip. Er zit gewoon een ruimteschip dat vliegt er in een ruimte. En daar werken mensen. Oh. Wat doe ik hier, hè? Een
romte kuiermeidje. IJs is het meer zweven. Want in de romte is geen zwiertekracht. Dat vlingers, hè? Dat is grappig. Ja. Waar is Mars? Miljoenen kilometers via voet. Het wordt 3 dagen om bij de mannen te komen. En wel 6 mannen om Mars te bereiken. Hoe ver kan een romteschip gaan? Heel ver als er geen mensen aan boord binnen. Ze zullen zonder lucht, water en eten komen. Voyager is miljarden kilometers via voet en nog altijd onderwijs. Shit, dit is al heel lang onderwijs. Ja. Waarom ga ik een romtepak nodig? Omdat er geen zuurstof is. Haast een zuurstoftank en een helm nodig. Haast ook een dik pak nodig voor bescherming. En een radio is ook handig. Dan krijg je lucht via de helm, hè? Ja. Krijg je een ding op een rij en daar komt lucht uit. Als je net adem in de romte. Nee. Hoe is het op de mannen? Weet ik niet. Rotsig, stoffig, heel rustig en heel stil. Wat doen astronauten de hele dag? Waarom hebben ze hier geen romtepak nodig? Omdat speciale machines lucht filteren aan boord, zodat het net te heet of te koud wordt. Oh, dus in het romteskip kan de helemaal zaken. Ja. Dat scheelt wel. Hoe blijven ze fit? Op een loopbaan of treinfiets? Astronauten moeten wel meer dan 2 uur daags trainen. Anders blijven ze net fit, want er is geen zwiertekracht, hè? Die zit op de wc. Oeh ja. Zullen we die eerst... Waar pis je ze? Zo jongens, waar pis je ze? In een piepje. Ze hel je de dop eraf, door een ventilator aan en die zoekt de pis in het piepje. Maar ik zie. Als kind net, hè, want er is zwiertekracht, dan vleent de pis die omheen. Ja. Dat is net zo fris, toch? Nee. Hoe is het uitzicht? Heel mooi. Prachtig. Giest alle 90 minuten om de aarde. Oer oceaan en wolken en op luchtje steden. Dit is de zinnen. Ja. Wat voor werk doen ze? Weet ik niet. Testen hoe het meesken, planten en ding oorlipje in de romte. Het romtestation in de gaten houden en dat dan teruggaan aan de meesken op aarde. En waar sliepen ze zaken? Versboen op bedden aan de wand. Er is geen onder- of boppen in de romte. Ze kunnen zelfs op een kop sliepen. Als ze de riem komen in, dan vliegen ze net voort. Dat is grappig. Ja. Kunnen ze naar Hoesta schreeuwen? Ja, maar alleen via de computer. Ze kunnen naar Hoesta bellen en skypen. Oh, dat is wel mooi. Ja. Ja. Kunnen we eens wel lipje op Mars? Ja? Ja, misschien. Het zal wel een tour worden, maar het is net onmogelijk. Misschien te zin ook op Mars. Nee. Zo. Ik het niet. Ja, Ja. maar de hemel is dan roze-oranje. Wie heeft hier een Blauwe. blauwe loft? En hier is het roze-oranje. Het is echt nacht op Mars. Soms kist de aarde zien. Zie je heel iets. Heel iets is de aarde daar. Oh ja. Ja. Dan is dat er echt heel veel. Heel veel voort. Wanneer kunnen mensen naar Mars staan? Misschien al 20 jaar al. Wie komen er aan? Is er eten op Mars? Nee. Nee, mensen moeten eten meenemen en kassen bouwen om groenten te verbouwen. Maar ze zelf geen eten daar verbouwen. Hè? Groeit er gas op Mars? Nee, er groeit nou niet. De groen is rotsig, reed en stoffig. Waar zullen we dan weien? In een tent. In speciale hoezen, mijn naam van de aarde. Of misschien moeten we onder de groen libben. Moeten we speciale pakken aan, hè? Ja, om de hoed te beschermen en om te ziekheljen. Weet je wat ziekheljen is? Nee. Ademje. Kist dus net echt ademen zonder een pak daar. Maar zo als naar boeten geest, een pak aan. Binnen er bergen op Mars? Nee. Ja. Ja. Er is een vulkaan op Mars. De hoogste berg op aarde is Zagreb en de hoogste berg is een grote vulkaan. Die is zo wat 3 keer zo groot als de hoogste berg op aarde.
Wow, dat is wel heel groot, hè? Ja, wat is er nog meer in de ruimte? Alle je planeten, sterren en sterrenstelsels. Warrelende stofwolken, zwarte gaten en een soort lege ruimte. Wat is een sterrenstelsel? Een sterrenrondje. Ja, een protte gas, stof en sterren. Er zijn miljarden sterrenstelsels in de ruimte. Je ziet verschillende vormen. De ene is groen en de andere wat met een cirkeltje die kant op. Wat is een zwart gat? Een mysterieus punt in de ruimte dat alles opslokt, zelfs het lucht. Tje, binnen er mensen op onze planeten? Nee, net al wie weten. Misschien binnen er orenlibjende dingen, maar die hebben we nog net van. Dat is aliens. Aliens, ja, ik weet het net. Dit lijkt je wel aliens, hè? Ja. Dat ben ik aliens. Ja, maar die hebben we nog nooit in het echt, jongen. Nee, dus dat weet ze net zeker, hè. Wat is dit? Even chic. Aliens zijn vaak via veel volle eieren. Ja, ze tekenen ze wel, maar we hebben ze nog nooit zien, dus we weten het net zeker. Misschien ziet het er wel heel oors uit. Zou ik in je neeg? Ja, misschien wel. Een komeet, dat is een grote vallende bal van ijs en steen. Gewoon kometen laten heldere stutten van stof achter. Zie je hier een lange stut van stof? Ja. Cool, hè? En dat het dan op ier valt. Nou, dat hoop ik net. Maar het maar lietse komeetje wezen. Er zijn wel eens lietse komeetjes vallen op Ierden. Want het is zo'n hele grote, dan is het maar net. Nee, dus hoe zijn helemaal kapot? Ja. Of wat maakt in Duitsland landen? In Duitsland landen, dan hebben we er geen les van, moest zeggen. Nee. Nee, mooi betaald. Waar eindigt de ruimte? Dat weten we net. Het kan oneindig wezen. Dat weten we dus net. Ik denk een vierde van Mars. Ja, volle verder. En we hebben de sterrenmakkerszaken. Ja. In een grote wolk van stof en gas. Neemt een nebula. Ik wil neemt een sterrenvel. Nebula. Hier hebben we de sterrenmakkers. Is dat? Ja. Hoe weten wij wat er in de ruimte is? Door telescopen te broeken. Door ruimtereizen. En door robots te sturen. Dus een robot is op Mars. Ja. Dit is wel een interessant boekje, zaken. Ja. Superleuk. Hoe is het in de ruimte?